Mooi gedaan, meiden. Die verbuiging. En weer zo'n moeilijke battle, zeg. Dat je drie zulke talenten naast elkaar hebt. Maar Marco, wat verwen je ons met prachtige battles. Nou, echt, dankjewel. Eerlijk is eerlijk. Ik begin even met jou, Eline. Dit liedje, dat zat je helemaal als gegoten. Het klonk prachtig. En Serena, je hebt een bijzondere stem. Toch let op die zuiverheid. Hè. Daar kan je echt nog winst halen, maar een bijzondere stem. En Vayen, ik vind jou echt een hele bijzondere zangeres. En, maar ik vond qua stem het bij Eline het beste passen. Oké. Dus als ik dan jou moet adviseren, dan ga ik voor Eline. Nick en Simon. Eline, allereerst, je zingt heel beheerst. Maar ik vraag me af en toe af, is het niet te beheerst? Ik zou wel even af en toe nog wat risico willen horen van jou. En jij, Serena, jij liet dat nu wel een stuk beter horen. Jij vertelt dat verhaal misschien wel het best, maar ik ben het met Angela eens dat het qua zuiverheid wel af en toe te wensen overliet. Maar het was wel heel boeiend om naar te luisteren. Vayen, jij nam alle tweede stemmen voor je rekening. En dat getuigt absoluut van muzikaliteit. En een mooie helderheid heb je in je stem. Waardoor het echt heel prettig was om naar te luisteren. Vanwege die musicaliteit heb ik toch gekozen voor Vayen. Ja, ik vond het zo bijzonder. Ik vond de sterkste gedeeltes in deze battle de samenzang. Maar de solostukjes heb ik voor alle drie wel een beetje kritiek. Dus als ik de solostukjes bij elkaar pak, kan ik niet echt een keuze maken. Dus moet ik het ergens anders in zoeken. En dan ga ik inderdaad ook naar die musicaliteit. En zou ik ook voor Vayen gaan. En dan jullie coach. Ja, nou, we zijn het gelukkig nu eens. Dat is ook wel lekker. Ja. We noemen dit een mooie meidenbattle. En dat heeft niet alleen te maken met dat had het echt... Jij, waren het wel blinde audities? Of had jij een gaatje in je... Heb je niet... Nou, ze zijn wel inderdaad prachtig. Laat ik eens beginnen met jou, Serena. Je ademhaling zat hoog. En dan wordt het heel lastig om zuiver te zingen. Want dan gaan de noten schommelen en dat is jammer. Maar mijn complimenten voor de progressie die je gemaakt hebt. Eline, je was goed, maar ik had gehoopt dat je wat brutaler was geweest. Dat je
alle twijfel had weggenomen. Nu zat ik toch naar Vaillant te kijken, waar ik tegen Vaillant mag zeggen. Sinds ik heb me eruit gereden. Je weet, ik heb soms wat moeite met de uitspraak van de namen. Dus ik dacht, als ik van jou zeg, zit ik altijd goed. Ja, het is zover, Marco. Jesse, we gaan een keuze maken nu, zeg. Eén naam. Ik heb nu ook heel goed naar Jesse geluisterd, want die was heel uitgesproken. Het meisje wat ik ga kiezen, daarvan denk ik dat er haar naam ooit op adviesjes terechtkomt. En dan kunnen we er gewoon niet omheen. Van ja, je bent er.